bij het zoeken naar de kreeklister. Misschien wel onze meest onbekende listersoort. Wat is het grootste verschil met de gewone lister? Nou ja, die gewone lister die vindt gewoon in de tuin. En die skarrelt oerlom en de grote lister, de kreeklister, is toch wat schuwer, zit met grotere bosken. En echt meer een natuurlister, zo we nemen kerst. Wat fret die vogel? De habitat is een beetje dat iepen bosk, dus met grijden erbij. En daar zitten dan vaak ik wel op wierms en dat soort gewot. Dus hij moet naast het bos iepen gasveld hebben om zijn fretten te vinden. Dus dat is het biotoop, wat dat onbelangrijk. Daar kijk ik hem vinden. Maar is dit een verhaal waarbij ik eerst op loert ziekje mat en daarna op zicht? Hij is wel in de gaten, ja. Hij is dus heel schuw. Dus dat is net zomaar het zin komen, want hij heeft hij sneller in de gaten. Dus als daar moest, dan moest het bos in en dan moest gewoon de eer niet op zetten. En zodra het tegen zich germ, dan moest er heen en eigenlijk een beetje een soort van besloepen. En op die manier zin als je in de camera krijgt. Het is suterig waar. Het waait, het ruimt en ik moet op ziek naar de kreeklister, een vogel die net van meesken houdt. Van mij daar heb ik een stukje grijden. In grijden zitten wel eens jermen en deze vogel houdt van jermen. Dus ik zal zien of ik daar de vogel trapkeren kan wat er om het fretten is. Jaren misschien wel, maar weer aan de orenkant van de grijde, verderop. Ik wil nog even zitten, maar als dit niks opsmiet, dan dorst maar even de bos in. Want met dit waar heb ik goede kans dat de vogels haar en ik een beetje gedijst houden en een plakje in de leiden zo vol mogelijk uit de Rijn op ziekje. Je boppen mij de bjem, daar moeten ze in zitten. Maar dan ben je zo vol op bjem. Dus hok er eerst. We zien je terug. Ik ben op zoek naar de kreeklister. Heet er een van Jert? Nog nooit. Ik zal wel dat soort zaken, maar we hebben hier wel kijken vogels gaan, maar die ken ik dan net. Van een moment al ben ik het veld of eens de bos in West. Ik haam Jert. Ik ben er eigenlijk wel wist van dat ik hem Jert ha. Maar dat is wat oors als Sjen, al heel en dol wat oors als filmen. Dus ik met mij wat een meer resultaat richting boskwachter, Sander Veenstra. Ik hoop net dat er al te bot teleurgesteld is. Kent die alleen echt waar van deze vogeltjes zo aanbieden? Dat information, hè? Ik leuk. Maar ik heb de keukenraam ik nog eens in. Ja, aan de andere kant, de hiestel zijn. Het is een vogel die het net zo goed onmeesken kent. Stil best. Dat is hem. Juist hem? Wat doen we? Rennen. Ik pak mijn spel op. We komen letten weer om. We zijn eigenlijk het slotstuk al aan het opnemen. En toen hebben we een intermezzo van een. En kreeklister. En kreeklister. Ja. Heb je hem gevonden? Nou, we hebben alleen ja.